onder dat geblakerde gezicht kan ik zien dat de wind wegtrekt. Doe ik met die stomme poependij. Dit is het slimspart. Wat gewoord! Ja, precies. Ik wil je zuster Kliegje wel op inderdaad. Ik ben mij. Wat is er gebeurd? Wat is er? Zeg dat maar. Deze zwarte vegen zijn een parallellen waar. Die rotgeit heeft eerst de schaatsvoorraad opgevraagd en daarna de biertanks erna afvraagd dan. Wat? Kom maar. Kom maar. Dank u. Non de jas. Hè? Non de jus. Non de jas? Een brief van aartsbisschop Angelbracht van Utrecht. Verklaar u nader. Paus Sixtus IV, Wansmons Oliveta, de Olijfberg. Daar, zie. Zijn heiligheid wans het klooster te Veen Klooster te sluiten. Wat? Kwot! Kunnen we niet iets doen om het tijd te keren? School openen voor de omgeving. Nou, ik weet niet hoor. Dat is me toch een monnikenwerk? Beschermengelen, leuk voor de kinderen. Hebben ze ook nog wat te doen? Koop een engel van een bengel? Nonnen, dat is een probleem. Ja, daar hebben we er nog maar één van. Je spreekt alleen maar nonsens. Help! Afgelopen van mij, welke wensen. Rustig dames, we hebben het hier. Bartholomeus, heb je niet gevraagd of ze mee wil dan? Nee. Heb je ze gewoon een non hebt? Ja. Geroofd. Genonroofd. Ja. Kon dit gebeuren? Hoe kon dit zo gaan? Ik kan niets bedenken wat we hebben misdaan. Geroofd en gebonden zijn naar hiermee gebracht. U bent ons uit lef verschuldigd toen, maar ik wacht. Dames, we hebben een verklaring. We zijn veel te weinig en ook weinig ervaring. Wat niet met een kloostertuin en de kinderen. En nu we Rome ook nog eens het bierbrouwen hinderen. Het klooster dicht, de muur geen eten. De deuren aan de muren van het klooster versleten. Elke dag achter de kippen aan rennen. En de kinderen die constant